We gaan het hebben over de vraag... moeten we misschien iets minder vlees eten? Met die vraag maak je geen vrienden. Want Nederlanders die houden van vlees. Eet u veel vlees? Bijna dagelijks. Wat gewoon lekker is. Kinderen moeten vlees eten. Daar worden ze groot en sterk van. Ja, ze zeggen dat er tegenwoordig vervangers zijn, hè? Maar ik heb toch wel liefst een stukje vlees als een quinoa bijvoorbeeld. Ja, wie van vlees houdt, blijft bij vlees. Ja, je moet Nederlanders niet vragen of ze minder vlees willen eten. Je kan nog beter voorstellen om alle vluchtelingen op te nemen... dat we die stuk voor stuk verkleden als regenboogpiet... en dat zij 130 op de A2 wogen en wij maar 70. Dat echt... En toch ga ik deze vraag stellen. Moeten we misschien iets minder vlees eten? En dan denken jullie... oh, Arjen Lubach is zeker zo'n vieze vegetariër. Zo'n zielige sojasukkel. Zo'n zeewierzeiksnor. En dan zeg ik... nee... hulde voor de alliteraties. Maar daar herken ik me niet in, stelletje meatlovers. Ik eet bijna elke dag vlees. Team vlees! Ja, yes. Oh ja, Lubach, bewijs het dan. Trieste tofu-ridder. Oké, dat ga ik doen. Oké, hier is zelf. Ik eet zelf zo'n plastic worstje. Hier, maar mij het uit. Heerlijk. Net als de meeste van jullie eet ik elke dag vlees. Zoals spek, rookworst, salami of kant-en-klaar gehakt. Mensen die dagelijks 50 gram bewerkt vlees eten... zoals spek, rookworst, salami of kant-en-klaar gehakt... lopen bijna 20 keer meer risico op het krijgen van darmkanker... dan mensen die dat niet doen. Wat? 20 keer zoveel kans op kanker? Dat is echt superveel extra kans op kanker. Maar als je oncoloog bent en nu denkt... yes, dan kan ik mooi mijn 4e huis kopen... wacht daar nog heel even mee, want we gaan zo vertellen of het klopt. Spoiler, nee. Nou, niet alleen de NOS ging totaal code rood op dit nieuws. Iedereen deed mee aan het spelletje. Hoe kunnen we dit bericht zo kankerverwekkend mogelijk brengen? Hier, de Metro. Bacon is net zo kankerverwekkend als roken. En een dag later kwamen ze met een fraaie longread getiteld... help, kan ik nog eten zonder dood te gaan? Waarop mijn antwoord is... als het je lukt, ben je de eerste. En deze dan. Knakworstjes, ongezonder dan asbest. Nu snap ik wel dat de slager in mijn dorp vroeger altijd zei... lust de kleine wel een plakje kanker? Ja. Arjen, wat zeg je dan? Dankjewel. Oké. Iedereen was in paniek. Moeten we nou eigenlijk gewoon nooit meer vleeswaren eten? Nooit meer een knakworstje of een kroket? Deze vleeswaren komen nu dus op dezelfde lijst te staan als alcohol en tabak, maar bijvoorbeeld ook plutonium. Ja, wees dan ook een vent en laat dan ook plutonium zien. Wat ja. Oh, het fragment liep nog door. Oké, nou laat maar zien. Alcohol en tabak, maar bijvoorbeeld ook plutonium. Dan zou je denken, het is levensgevaarlijk. Oké, ja. Daar heb ik dan wel weer respect voor. Dat vind ik wel weer tof. Maar oké, het bleek allemaal ietsje genuanceerder te liggen. De NOS had niks begrepen van het onderzoek. De kans op kanker wordt niet 20 keer zo groot. In werkelijkheid zit het zo. Kijk, dit zijn 100 poppetjes die niet zoveel bewerkt vlees eten. Daarvan krijgen er gemiddeld 6 darmkanker. En dit zijn 100 poppetjes die wel veel vleeswaren eten. En dat is er dus maar eentje meer. Zie je dat? Mag ik nog even 1 keer terugkijken? Dit is dus het verschil. En deze die wel veel vlees eten, dat is dus het verschil. En dat noemt de NOS dus 20 keer zoveel. Dat is lekker en overdreven, NOS. Dat is zoiets als... dit was het 800-uur-journaal, we gaan nog even naar het weer. Gerrit? Ja, Rob, het wordt 1000 graden. Het lag dus allemaal iets genuanceerder. Maar toch nog even die vraag. Moeten we misschien iets minder vlees eten? En jullie carbonade-kanjers denken nu... nee, dat hoeft niet, want het valt wel mee met die kanker. Waarom blijf je die vraag dan stellen? Lubach, fuck you, vegetarisch falafelvriendje. Nou, nee, dat ben ik niet, stelletje T-bone-tijgers. Ik zit echt in team vlees. Team vlees! Dat is echt waar. Hier, kijk maar, bitterballen. Weet je wel, maar mij niet uit. Zonder mosterd. Met mosterd. I don't care, het is vlees. Team vlees! Ja. En dan vragen jullie, gaat het je dan om de zielige dieren? Nee, want dat weten we al lang. Kijk, iedereen kent dit soort beelden, maar ik vind mezelf gewoon belangrijker. Ja.
op de een of andere manier lukt het niet om empathie te voelen voor een pond half om half gehakt. Dat is gewoon... Nee, niet... Oh, dit is half om halfie, zo noem ik hem. Nee, ik vind hem wel schattig, maar hier kunnen wij van Team Vlees wel tegen inmiddels, ja. Dit hebben wij een plekje gegeven. Oké, het is een krap plekje, dat geef ik toe. Maar het is wel een plekje. Maar Arjen, als je het dan niet om de kanker gaat en ook niet om de dieren... waarom komt dan weer die stomme vraag in beeld, rare groentegoeroe? Nou, stelletje kipknagers, er is ook een echte reden om te minderen met vlees. Iets waar je nooit iets over hoort. En dan zeggen jullie, Arjen, get to the point. Oké, biefstuk bitches, dat komt goed uit, want we zijn aangekomen bij... Zondag met Lubach, Point! Yes, the point. En de point is dit. De vleesindustrie is de allergrootste vervuiler ter wereld. Bam, ik heb het gezegd. De grootste vervuiler ter wereld. Ik dacht altijd auto's, kerncentrales en de kinderwens van Anouk. Maar nee, de veeteelt is veel erger. Dus vlees eten is erger dan autorijden? Ja. De veeteelt stoot net zoveel broeikasgassen uit als alle auto's, brommers, boten en vliegtuigen en treinen van de hele wereld bij elkaar. Dus als iedereen ophoudt met vlees eten, dan heeft dat meer invloed op het klimaat dan wanneer iedereen stopt met autorijden. Oké, dat is één reden waarom veeteelt zo vervuilend is, broeikasgassen. Het tweede probleem is water. Als ik 's ochtends douche, verbruik ik ongeveer 50 liter water. Verder trek ik ongeveer 4 à 5 keer per dag de wc door, TMI. En met wassen, koken, tandenpoetsen en ijsblokjes maken om tegen die kutduif op mijn balkon aan te gooien, kom ik ongeveer uit op 120 liter water per dag. Maar voor de biefstuk die ik 's avonds eet, wordt 3000 liter water gebruikt. 3000 liter voor 1 biefstuk. Wat hebben die koeien voor leven? Wat is dat? Nee, ik denk niet dit. Het kost gewoon belachelijk veel water om al het voer te produceren dat een koe eet. Per kilo rundvlees 15.000 liter, gemiddeld. En dat is echt waar. Dus jij denkt misschien dat je goed bezig bent als je de kraan uitzet bij het tandenpoetsen, want dan bespaar je misschien een paar liter water. Maar voor dat flintertje Braziliaanse biefstuk dat je erbij tussen je tanden vandaan vult, is 3 keer zoveel water gebruikt. Of zoals de NOS zou zeggen, 3000 keer zoveel water. En oh ja, om al die lekkere diertjes die we eten te kunnen voeren, wordt intussen half Zuid-Amerika ontbost. De laatste 5 jaar is daar 2 miljoen hectare bos per jaar verdwenen. Dat is half Nederland per jaar. En dan moet je nog hopen dat het de onderste helft is trouwens, maar nee. Nee, sorry, onderste helft. Nu is het net alsof jullie stom zijn. Oké, we doen de bovenste helft. Oké, bovenste helft. Nee. Oké, sorry, bovenste helft. Het is maar een rekenvoorbeeld, maar dat soort dingen snappen ze niet in de onderste helft. Dus dat... Dus al die uitstoot, dat watergebruik en die ontbossing maken vlees de grootste vervuiler ter wereld. Waarom wist ik dat niet? Ik bedoel, ik let goed op. Ik ken alle overheidscampagnes over het milieu uit mijn hoofd. Laat mij niet onnodig lopen. De auto kan best een dagje zonder u. Verstandig met energie. En kijk, deze van de Europese Unie. You control climate change, turn down, switch off, recycle, walk. Niks over vlees. Een kraan dicht, een lampje uit, auto's laten staan. Dat is allemaal hartstikke leuk. Maar 1 hapje minder vlees heeft een veel groter effect. Maar daar zijn in totaal 0 Postbus 51 spotjes voor geweest. 0. Of zoals de NOS zou zeggen, 40. 40 spotjes van Postbus 451. Lieve overheid, ik snap dat het geen populair standpunt is, maar maak eens een beginnetje met tips of zo. Klein beginnen, misschien een vegetarisch kookboekje. Het CDA wil een vegetarisch kookboek van het ministerie van Landbouw en Voedselkwaliteit verbieden. Dat zei Tweede Kamerlid Henk-Jan Ormel in het Radio 1-programma Dit is de Dag. De partij ziet dit als propaganda voor het niet eten van vlees. Wat? Een vegetarisch kookboek verbieden. Go Henk-Jan Ormel. Wat? Een vegetarisch kookboek, dat is het babydolfijntje van de literatuur. Is er iets onschuldigers denkbaar dan een... Oké, half om halfie misschien, ja. Maar... En hoezo is een vegetarisch kookboek propaganda voor het niet eten van vlees? Ik bedoel, een dessertkaart is toch ook geen propaganda tegen voorgerechten? Maar, toch? Ja. Slaat nergens op. Maar let op, volgens het CDA kan het geld van het vegetarische kookboek beter worden besteed aan iets anders.
Het CDA wil het geld dat voor het kookboek wordt uitgegeven liever besteden aan een voorlichtingscampagne over het maatschappelijk nut van dierproeven. Het nut van dierproeven. Oh, wacht. Dierproeven. Ja. Nou, vlees is zo'n gevoelig onderwerp in de politiek. Hier, een ander CDA-Kamerlid, Jacco Geurts. Die heeft Kamervragen gesteld over namen van producten van de vegetarische slager, omdat het woord gehakt werd gebruikt voor iets waar geen vlees in zit. Zo was het volgens hem niet duidelijk of er vlees in zit. In de producten van de vegetarische slager. Daarna kwam hij nog met een Kamervraag over de zangeres zonder naam. Ja, voorzitter, dan is dat toch haar naam? Oké, moet het CDA dan helemaal in zijn eentje de vleesindustrie verdedigen? Nee hoor, dit zei de PVV over een voorstel van de Partij voor de Dieren om iets meer belasting te heffen op vlees. Echt bizar. Ik maak er gehakt van. Ik draai dit hele voorstel van Tieme door de gehakt molen. Dit is Nederlandertje pesten. Dit is een anti-schnitzel hobby en een anti-schnitzel lobby. Ik ben Roland, mijn hobby's zijn schnitzel. Nou, van de PVV en het CDA hoeven we dus niks te verwachten. Maar 1 keer heeft iemand uit het kabinet gezegd dat we minder vlees moeten eten. Dat is fijn. Iemand met macht, iemand die erover gaat, iemand die elke dag in Den Haag rondloopt. Even kijken hoor, wie was dat? Nee! Wilma! Oké, politiek, oké, dan doen we het wel zelf. Terug naar de vraag, moeten we misschien niet iets minder vlees gaan eten? Ja, dat is het antwoord. Sorry. Ik was... Team vlees! Maar nu ben ik... Team iets minder vlees! Ja. Team iets minder vlees. Ja, dat is heftig, stelletje rosbiefrukkers. Dat snap ik. Maar gelukkig is er ook goed nieuws, want ik heb even zitten rekenen. Als we stoppen met vlees eten, kunnen we zoveel meer energie verspillen. Dat wordt echt epic. Dus als je op de Vrij Mibo 1 plakje ossenworst minder eet, daarmee bespaar je zoveel water. Dan kun je 3 kwartier extra van douchen. Voor 1 plakje. En als je 5 dagen per week geen vlees meer eet, dan kun je zonder schuldgevoel alle kinderen van Anouk een eigen hummer geven met stoelverwarming die nooit uitgaat. En aangezien de overheid niks doet, misschien door de lobby van de vleesindustrie of uit angst om kiezers te verliezen, ik weet het niet, maar dan maak ik zelf wel een Postbus 51 spotje. Of, zoals de NOS zou zeggen... Nee, die grap die hebben we nu al 4 keer gehoord. Of zoals de NOS zou zeggen... Oh nee, die grap hebben we nu al 640 keer gehoord. Ja. Hoe dan ook, Postbus 51 spotje. Ik ben er klaar voor. Zijn jullie er klaar voor? Ja. Oké, camera, licht, klaar, oké. En actie. Plakje worst, Arjen? Nee, ben je gek? Doe maar een halfje. Ik ben Arjen Lubach en ik eet ietsje minder vlees. En omdat ik dat doe, hoef ik thuis nooit meer het licht uit te doen. Nooit meer. Nooit meer in het donker slapen. Al een tijdje neem ik soms de kleine shawarma. Sindsdien heb ik geen handdoeken meer. Ik veun mezelf droog. Heerlijk. En vanmorgen 1 keertje geen bacon door de krusli. Kan gewoon. Om mezelf te belonen heb ik daarom het deurtje uit mijn magnetron gehaald. Zo is het altijd lekker warm in huis. Ik ben Arjen Lubach en ik eet ietsje minder vlees. Jij toch ook? Hoi, ik ben Arjen Lubach. Bedankt voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal.